ben Sifra Dijkstra, 27 jaar en ik zeil mee op de halve maan en dan ben ik roefmeester. Roefmeester, ja, je bent eigenlijk verantwoordelijk voor alles wat er in en rond de roef gebeurt. En ik ben voornamelijk verantwoordelijk voor de schoot. Ik zorg ervoor dat de schoot op tijd naar binnen wordt gehaald. En mochten we voor de wind gaan zeilen, dan zorg ik ervoor dat die op het dek komt te liggen. En toen ik net in de roef zat, toen wilde ik altijd de zeilschoot helemaal binnenhalen of juist helemaal naar buiten doen. Maar ik heb nu wel geleerd dat het goed is om zo nu en dan ook eens even wat schoot gewoon op het achterdek te hebben. Zodat je of kunt vieren of weer aan kunt werken. Ik zorg voor de flesjes water en in de rust, bijvoorbeeld nu als we voor de wind zeilen, dan zorg ik er ook voor dat de heren even een pepermuntje of een dropje krijgen. En tijdens de wedstrijden dan let ik er ook op of de heren een beetje hun energie kwijtraken en dan krijgen ze op tijd van mij een dekstro, zodat we de wedstrijd goed doorkomen. Hey, hij is naar Hans Kunstjes. Heren, kijk, geen pepermuntjes, maar wel dekstro. Nou, de charme voor mij is vooral dat ik het kan delen met mijn vriend. Mijn vriend Klaas Westerdijk is de schipper op het scootje de Halve Maan. En het is gewoon geweldig dat je deel kunt nemen aan een spektakel als het scootje zien. En als je dat dan ook nog samen kunt doen met iemand waarvan je heel veel houdt, dat is gewoon prachtig. Ik nou, dat zie ik direct op. Ja. Het is wel een dikke smak het voor de kant. Omdat Klaas en ik het samen doen, is mijn rol als roefmeester wel iets groter dan dat het normaliter is. Ik zorg er ook voor dat we de bemanningsleden met z'n tweeën een beetje coachen. En dat we met ze in gesprek gaan. Dus in dat opzicht, ondertussen haal ik eventjes de schoot binnen. Ik vind het fijn om met mannen samen te werken. En er wordt niet te veel gekletst. We zijn fanatiek aan de slag en daar hou ik wel van. Dus ik mis het eigenlijk niet, een andere dame aan boord. Nee.